Hi, welkom bij de digitale dag van de OW. Ik ben Koosje. Mijn naam is Bart. En samen met 6 anderen maken wij deel uit van het OW-bestuur van dit jaar. Ja, en elk jaar heeft de OW ook zijn eigen thema. Dus dit jaar ook weer voor de 50ste OW. Die gaan we laten zien aan dit filmpje. Dus ja, veel plezier met kijken. Vijftig jaar OW, duizenden herinneringen. Vijftig jaar OW, duizenden avonturen. Dit jaar heb jij de kans. Ga op zoek naar het avontuur. Ga op zoek naar jouw maat. En grijp de kans. Een nieuwe stad met nieuwe mensen. Een nieuw begin met nieuwe kansen. Het kan spannend zijn, maar dat is soms ook goed. Want wat er ook gebeurt, dit is jouw start. Jouw manier, jouw tempo. Niet alleen, maar samen. Jij bepaalt jouw weg. Een toekomst vol gouden kansen. Allemaal in één stad. Samen met jouw maten. Wel. De gouden maat. Het thema van de OW van dit jaar is een gouden maat. Tijdens de OW krijg jij de kans om kennis te maken met de stad, de verenigingen en nog belangrijker met elkaar. Hier kun je gouden maten maken voor de rest van je studietijd en voor de rest van je leven. Daarom vinden wij dit thema zo waardevol. Nou, wij hebben ontzettend veel zin om jullie hier te verwelkomen in onze stad. Maar eerst zijn er een aantal andere belangrijke personen die iets tegen jullie willen zeggen. Beste studenten, namens het college van bestuur, mijn naam is Rob Mudde, heet ik jullie van harte welkom aan de TU Delft. Jullie gaan beginnen aan een hele nieuwe stap in het leven. Middelbare school ligt achter je, voor je ligt studeren. En studeren is echt iets anders dan rondlopen op middelbare school. Het tempo ligt hier hoog. En als het goed is, is de discipline waar je mee bezig gaat houden de discipline van jouw keuze. Maar er is meer dan alleen studeren. Aan een universiteit zo groot als de TU Delft ligt eenzaamheid op de loer. Zorg dus dat je je voldoende snel aansluit bij vrienden en vriendinnen, bij verenigingen, in de stad of op de campus. Een tweede reden om dat te doen is zorg voor zelfontplooiing. Naast dat je ingenieur gaat worden, zien wij heel graag dat je brede competenties, zoals wij dat noemen, ontwikkelen. Die zijn belangrijk tijdens, maar zeker na je studie. Onze campus is groot. Er is veel te doen. Wat precies, dat weten we nog niet. Maar zeker is dat we de komende maanden zoveel mogelijk met elkaar op de campus willen zijn. Ik wens jullie een ontzettend mooie tijd als student aan onze universiteit. En heel veel succes met wat je ook doet. Tot ziens. Hallo. Ik ben Nelly van der Griend, ik ben directeur van de faculteit Technologie, Innovatie en Samenleving. Ik wil jullie van harte welkom heten bij mijn faculteit. Bij de Haagse Hogeschool in Delft. Welkom bij de Haagse. Bij onze opleidingen. Ik sta hier in de hal. We hebben zo meteen diploma-uitreiking van onze vierdejaars. Zover zijn jullie nog lang niet, maar de tijd die gaat komen wordt fantastisch. Ik ga jullie een goede tijd bezorgen. En nogmaals welkom en tot snel. Beste student, wat leuk dat je binnenkort gaat starten aan een opleiding bij In Holland in Delft. Nu eerst maar even genieten van de OW-week,
Maak daar heel veel vrienden. En dan zien we je daarna, zien we je terug tijdens de introductiedagen bij In Holland in Delft. Tot kijk! Goed, dit weekend is het eerstejaars weekend alweer, samen ook met de OW. Maar voor vandaag hebben we nu dus de digitale dag. Hier hebben wij twee onderdelen van. Dat is namelijk het verenigingsforum en hoe overleef ik mijn studententijd, gemaakt door onze commissie OW-TV. Die gaan wat mensen interviewen, leuke vragen stellen. In ieder geval voor nu, veel kijkplezier. Dit is Quinten, ik ben Sander, wij zijn van OW-TV. Je zult ons in de OW elke dag tegenkomen op de verenigingen. En vandaag gaan we langs een paar studenten die deze stad al hebben leren kennen en komen meer te weten hoe zij dit hebben ervaren. Wat we natuurlijk als eerste willen weten is hoe hebben die studenten het al ervaren in hun eigen OW? We gaan hier een echt studentenhuis in en we gaan kijken hoe hun ervaringen zijn geweest in de OW. Komen jullie mee? Oh, hey! Nou, ik heb zelf niet echt een OW gelopen. Maar ik ben wel vorig jaar daarom mentor geworden, omdat ik wel allemaal een beetje mee te maken. En ik denk dat ik niet specifiek een leukste moment had, maar wel wat ik heel erg mooi vond aan OW is dat je alle verenigingen langs kan gaan. Dus 's avonds ging ik dan veel naar Vergiel, DC, DSB, net wat mijn mentorgroepje wilde. En dan overdag heel lekker brak chillen bij Laga, want daar hebben ze hele lekkere zitzakken, aanrader. Ik heb mijn OW in 2019 gelopen, dus dat is wel echt een tijdje geleden. Dus ik moet zeggen dat mijn herinneringen niet zo helder meer zijn. Maar ik weet wel dat ik het feestje op Pro thuis, die Silent Disco, heel leuk vond. En je had nog Awakenings, dat vond ik ook wel heel vet georganiseerd. Verder gewoon leuk dat er altijd iets te doen was. Dat was 3 jaar geleden. En de mooiste herinnering, ja, ik had een digitale OW, dus het was niet super boeiend. Maar ze hadden, alle die verenigingen hadden hartstikke hun best gedaan. Vooral de vereniging Volbodo. Die had zo een crap rave filmpje gemaakt van gewoon 24 uur lang. Dat je allemaal krabbetjes op het schat zag dat. Ja, dat was mijn toppunt van mijn eerste OW. Maar mijn tweede OW was wel heel erg leuk. Toen was ik mentor. En toen ben ik gewoon langs allemaal feestjes gegaan. En dat was wel een stuk leuker dan online naar krabbetjes kijken. Wat krap van jullie, ja. Ik denk, het was 2017, 6 jaar geleden. En de mooiste herinnering vond ik toch wel mini-criminelen. Want iedereen daar verkleed is. Vond ik wel leuk om mee te maken voor de EMA als je het voor het eerst ziet. Mijn OW was in 2018, 5 jaar geleden alweer. Ik vond het gewoon super leuk om Delft te leren kennen en te zien hoeveel verenigingen er zijn. En alles te ontdekken. Ik vond eigenlijk alles wel heel leuk. Nu is het studentenleven niet altijd koek en ei, dus waar zijn deze studenten tegenaan gelopen tijdens hun studie en hoe ging ze hiermee om? Ja, natuurlijk stress met studie en zo, maar los daarvan heb je ook gewoon heel veel andere dingen en gewoon heel veel balletjes hoog houden van sporten, vriendengroepen, je vereniging. Soms is het gewoon een beetje te druk, maar op zich is het dan ook wel heel lekker dat je heel veel mensen hebt bij wie je gewoon kan chillen. Ik weet wel dat ik het vooral in het begin heel moeilijk vond om sociale dingen te combineren met studie. Dus daar kreeg ik dan wel echt stress van. En ja, dus dat je jezelf ook al een beetje vergelijkt met, oh, anderen halen, je moet alles nominaal halen en dan ook overal bij alles zijn. Dus dat in elke commissie doen bijvoorbeeld. Dus dat vond ik altijd wel lastig, maar... Ik denk studiestress. Ik denk dat elke student daar wel last van heeft. En ik had dat voornamelijk in mijn tweede jaar, toen heb ik in Q3 mijn arm gebroken. Midden in een tentamenperiode, waardoor ik al mijn tentamens niet kon maken. En dat was gewoon heel erg zuur. En daardoor kreeg ik ook gewoon veel tentamenstress. Maar toen uiteindelijk gewoon een hele goede planning gemaakt met mijn studieadviseur. Met hoe ga je dit oplossen. En dat is helemaal goed gekomen. Dus dat is wel nice. Wat krap van jullie, ja. Ik weet niet of het lastigste is, maar ik ben in mijn eerste jaar of na mijn eerste jaar van studie geswitcht. En ik denk dat het wel goed is om bij jezelf na te denken wat je nou echt leuk vindt. Dus ga zo niet zomaar iets doen, ook omdat je begonnen bent. Maar kies echt iets wat je zelf als passie hebt. Dan heb je het uiteindelijk het meeste aan, heb je het meeste plezier aan. Nou, ik heb 2 keer achter elkaar een BSA niet gehaald. En dat kan een hele hoop stress veroorzaken. Maar uiteindelijk heb ik daar een beetje mee leren omgaan. En gelukkig had ik veel vrienden om me heen die een hoop steun gaven. Veel naar hun tips geluisterd en uiteindelijk kwam erop neer dat ik gewoon meer mijn vakken bij me zou houden. En dan komt het allemaal goed. Kortom, iedereen zal zijn eigen pad begaan in Delft.
Maar deze studenten die al een tijdje erop hebben zitten, wat voor tips hebben ze eigenlijk voor jullie die nu naar Delft gaan? Ja, geniet ervan. Ook weer niet te veel druk maken over alles. En dus goed naar jezelf luisteren, niet te veel met andere mensen vergelijken en zo. Ja, goed alles bijhouden. En genoeg vrienden maken. Studeer genoeg, maar doe ook leuke dingen daarnaast. Dus maak gewoon tijd voor vrienden en sporten en koken. Dus. En niet alleen maar studeren, ook leuke dingen. Wat krap van jullie, ja. Natuurlijk gewoon leuk naar je zin hebben, dus... Ik vind het wel leuk dat je in de studententijd echt bij heel veel verenigingen dingen kan leren die je vet vindt. Maar ook via studie, dat er heel veel kansen zijn om gewoon dingen te doen die je tof vindt. Het kan echt van alles zijn. Dat is denk ik wel heel leuk om allemaal te ontdekken. Nou ja, ik ben natuurlijk al zesdejaars inmiddels. En ik denk dat het heel belangrijk is dat je geniet zolang je nog studeert, want het is zo voorbij. We hopen dat dit jullie al een eerste beeld heeft gegeven en dat jullie al een beetje zin hebben in de OW. Zometeen is het verenigingenforum, dus ga lekker zitten, pak wat te drinken, we komen zo terug na een korte break. Start jij met een economische studie? In de techniek? Of past de zorg beter bij jou? Begin je studie goed met de laptopdeal die je zoekt op campusshop.nl. Het is nu tijd voor de Verenigingenforum. Delft heeft namelijk meer dan 60 verenigingen. En we hebben een paar uitgenodigd voor het Verenigingenforum, zodat zij kunnen vertellen wie ze zijn, waar ze voor staan en hoe ze jouw studententijd een onvergetelijke tijd kunnen maken. In ieder geval goed om te kijken, zodat je wegwijs kan maken tijdens de OW, zodat je weet welke vereniging je wilt bezoeken en wat bij jou past. Dus, veel kijkplezier! Hallo allemaal, leuk dat jullie kijken naar het Verenigingenforum 2023. Dit is Thomas. En dit is Dante. En wij hebben de eer gekregen om voor jullie het Verenigingenforum te presenteren. Ja, achter ons zitten 18 mensen van 18 verschillende verenigingen die ons vandaag een heleboel gaan vertellen over wie ze zijn, wat zij doen en waarom je zeker hun moet gaan bekijken. Maar voor we dat gaan doen, Dante, wat is een vereniging eigenlijk? Wat doe je daar? Delft is rijk aan verenigingen. Het zijn heel veel verschillende groepen mensen die allemaal iets anders doen. Sommigen komen bij elkaar specifiek voor cultuur, voor een sport of gewoon voor de gezelligheid. Naast jouw studie wil je natuurlijk heel veel leuke dingen doen. Oké, studie is ook leuk, maar andere dingen doen in Delft. Dit kun je bijvoorbeeld doen bij je vereniging. Hier leer je nieuwe mensen kennen, vind jij jouw plek in Delft en daar kun je leuke activiteiten mee gaan doen. Ja, zo creëer je je eigen wereld om elkaar heen. Zo hebben wij ook elkaar leren kennen. Je zou kunnen zeggen dat wij onze gouden maten zijn. Zo hebben heel veel mensen een soort plekje omheen gebouwd. En veel mensen doen dit ook bij een vereniging. En een vereniging kan dus gefocust zijn op iets specifieks. Sport of gezelligheid of cultuur. Maar eigenlijk heel veel verenigingen hebben heel veel dingen in verband. Dat is namelijk dat het een groep mensen is waar je vaak nieuwe vrienden vindt. Waar je veel meer activiteiten mee doet. Heel veel verenigingen hebben ook verschillende commissies. Die je kan gaan doen en waarmee je inzet voor de vereniging. Om bijvoorbeeld iets te organiseren. Veel verenigingen hebben ook huizen. Van de vereniging, waar dus mensen van de vereniging wonen. En zo kun je een heleboel dingen doen om met je vereniging eigenlijk je leven op te bouwen. Het wordt eigenlijk een beetje jouw plekje buiten je studie. Deze verenigingen doen ook veel samen met bijvoorbeeld de TU, met de stad.
En zo zijn we eigenlijk samen Delft. Bijvoorbeeld verschillende verenigingen organiseren festivals in de stad, zowel voor studenten als voor de mensen die hier al jarenlang wonen. En we organiseren natuurlijk samen met de TU deze prachtige OW. Precies, en als onderdeel van deze OW gaan wij dus heel veel van deze, of een aantal van deze verenigingen leren kennen hier. En dat gaan wij doen vandaag in 3 delen. We gaan beginnen met een introductieronde waarbij elke vereniging de tijd krijgt om zichzelf even voor te stellen. Daarna gaan we naar het tweede deel en dat zijn de dinsdagdilemma's. Die kunnen ook op donderdag zijn of op maandag of op welke dag je dat ook kijkt. Maar we noemen ze de dinsdagdilemma's. En we gaan afsluiten met stellingen waarbij verschillende mensen verschillende stellingen krijgen waar zij ja of nee gaan op antwoorden. Maar wat als het te lang duurt? Want we hebben natuurlijk beperkte tijd, jullie hebben beperkte aandacht. En deze mensen kunnen urenlang praten over hun eigen vereniging. Precies, soms als je het te leuk vindt, dan ga je te lang door. Maar daarvoor hebben wij deze prachtige bel hier staan, die wij als volgt gaan gebruiken. Wil je hem even... Top. Als je dat hoort, dan is de tijd op en mag je stoppen met praten. Niet alleen dat, ook heel vaak gebruiken mensen hun eigen taal, hun eigen afkortingen. En misschien is dat, zeker als je als nieuw iemand hier komt, is dat een beetje verwarrend. Ik weet nog dat ik naar huis ging en dat ik mijn moeder begon te vertellen over het studentenleven. Dat ze geen enkel woord meer snapte, omdat ik heel veel rare studentenkozen termen begon te noemen. Ja. Daarom hebben we dit Stuco Wobo. En Stuco staat natuurlijk voor... Studentico's. En Wobo staat natuurlijk voor... Woordenboek. Top. Dus wij zullen zo meteen af en toe dit woordenboek raadplegen als er een term voorbij komt waarvan wij denken, wat betekent dat? Precies. Maar Dante, er zitten 18 mensen van 18 verschillende verenigingen achter ons, maar er zijn volgens mij wel meer dan 18 verenigingen. Hoe zit dat? Ja, er zijn zat verenigingen. Er zijn wel meer dan 60 verenigingen in Delft. We hadden helaas maar 18 plekjes en die zijn gevuld. Dus we gaan starten met deze mensen. Daar gaan we het mee doen. Nou, dan gaan we meteen door naar de eerste, het eerste deel van vandaag. En dat is de voorstelronde. Elke vereniging krijgt 30 seconden om zichzelf voor te stellen. Direct nadat ze zich hebben voorgesteld, krijgen ze ook nog een vraag om iets verdiepends wat meer te vertellen. En dat gaan wij doen in volgorde van grootte. Vorig jaar hebben we dat van klein naar groot gedaan, dus nu gaan we dat van groot naar klein doen. Voor de verandering. Precies, je moet er iets leuks mee doen. En daarmee gaan we beginnen met DSC met 2282 leden om zichzelf even voor te stellen. Hi, ik ben Janneke van het Delft Studentenkoor en wij zijn eigenlijk met Vergiel samen de grootste studentenvereniging van Delft. Ons motto is voor en door de leden. En wij organiseren allerlei activiteiten en evenementen op sociaal gebied, maar ook op sport- en cultuurgebied, voor en door onze leden. En natuurlijk kan je daarna om 5 naar ons borrel komen voor een biertje of een 0.0. En ik zou zeggen, kom lekker een kijkje nemen in de OW. Dankjewel. En welk evenement vind jij nou het leukst in het jaar door? Nou, dit jaar hebben wij ons lustrumjaar. We bestaan 175 jaar al. Dus op ons 35e lustrum en daarvoor zullen we deze zomer 2 hele mooie feestweken hebben. En daarnaast hebben we elk jaar ons criminele feest, 3 dagen. En dat is ook wel een van mijn favorieten. Helemaal top. Nou, dan gaan we nu door naar Vergiel met 2200 leden. Take it away. Hi, ik ben Sam van Vergiel. En zoals Janneke net al zei, samen met DSC een van de 2 grootste verenigingen van Delft. Bij ons kan je ook zeker genieten door de week van een borrel en een drankje daar. En daarnaast zijn er heel veel mogelijkheden om je op verschillende vlakken te ontwikkelen. Ze hebben heel veel onderverenigingen, gezelschappen waar je bij kan aansluiten om bezig te zijn met sport of cultuur bijvoorbeeld. Heel mooi. En al die mensen lopen natuurlijk straks rond in de OW. Wat zou een eerstejaars, aankomend eerstejaars nou echt in de OW bij jullie moeten bezoeken om Vergiel beter te leren kennen? Nou, we hebben verschillende evenementen. En het grootste evenement in de OW is eigenlijk de festivaldag op de dinsdag. Dus daar zijn vooral heel veel leden ook, dus daar kan je veel mensen spreken. Ik zou zeker aanraden om daar naartoe te gaan. En je kan voor de rest de hele week langskomen om rondleidingen te krijgen en de sfeer te proeven. Top, dankjewel. Dan gaan we meteen door met de volgende vereniging en dat is ProThuis met 1000 leden. Hallo, ik ben Marnix van ProThuis Eretus. ProThuis is eigenlijk dé plek om dé studentensport te beoefenen, namelijk roeien. En we hebben leden die 0 roeiervaring hebben, maar ook leden die de Olympische Spelen halen en zelfs medailles. We hebben hartstikke veel boten en ook een heel mooi groot gebouw om dat allemaal te kunnen doen.
Maar met 1000 leden hebben we ook nog veel meer dan roeien. Je kan je oneindig veel verliezen in commissies, borrels en ook feesten. Top, dankjewel. Dat klinkt gezellig. Je ploeggenoten worden vaak ook wel je beste vrienden. Dat hoor je wel eens. Kun je ze ook wel je gouden maten noemen. Heb jij dat ook zo ervaren? Ja, want je hebt eigenlijk gewoon, je gaat een seizoen lang met jouw ploeg door heel Nederland naar allerlei wedstrijden. En dan ga je niet alleen roeien, maar vaak zit er ook een feest aan vast. En omdat je dus heel ver weg bent, moet je ook vaak daar kamperen. En maak je eigenlijk elk weekend dus een soort van kleine vakantie, wat echt een hele goede band schept. Dan gaan we nu door met een andere roeivereniging in Delft. Laga met 780 leden. Ik ben Arno, ik roei bij Laga en ik ben bestuur. Bij Laga kan je eigenlijk ultiem de combinatie tussen roeien en borrelen vinden. Net zoals bij Prothuis kan dat ook. Behalve bij Laga kunnen wij net iets harder roeien. Dus kom lekker bij ons. Ik kan me dan voorstellen, stel je bent eerstejaars, je hebt nog nooit geroeid. Op een gegeven moment ga je dan op wedstrijd roeien. Hoe was jouw eerste wedstrijd? Weet je dat nog? Ik was begonnen bij Laga in 2019. Daar hadden wij één wedstrijd gevaren en toen was helaas corona. Ik had wel de hele jaar ervaren met mijn eerstejaarsploeg dat het hartstikke gezellig was. Lekker veel trainen met een groep van 12 jongens. Bij mijn sectie dan. En daar raak je wel gewoon echt heel gehecht en heb je wel een ploeg voor de rest van je leven. Dankjewel. Dan gaan we meteen door naar Plankenkoorts met 720 leden. Hoi, wij zijn Plankenkoorts, Nederlands grote studenten windsurfvereniging. En wij zitten zowel in Leiden als in Delft. In Leiden hebben we ons lesgeefcentrum waar we 3 keer per week windsurflesjes geven. En in Delft hebben we een stalling voor mensen eigen materiaal en 3 hele mooie surfbussen die overal naartoe rijden. Zoals het verre buitenland, komende zomer Marokko en Portugal. Voor de rest maakt het niet uit of je nog nooit gewinsterd hebt of het supergoed kan. Je bent altijd welkom. Tijd is op. Helaas. Maar dankjewel, dat klinkt heel erg gezellig. Jullie zeggen al, ze zijn de grootste windsurfvereniging in Nederland. Maar wat maakt in Delft jullie vereniging nou zo uniek? Ik denk vooral dat bij ons hoeft niks. Je bent niks verplicht. We vinden het vooral heel leuk als je er wel bent. Je kan zoveel windsurfen als je wil. En je kan zoveel tijd verliezen in commissies als je wil. Of helemaal gewoon gezellig naar de borrel komen. Ik denk dat dat ons wel uniek maakt. Dat je gewoon helemaal de vrijheid hebt om te doen wat je wilt. Mooi, klinkt goed. Dan gaan we nu door met Sint-Jansbrug met 670 leden. Hi, ik ben Eve van Sint-Jansbrug. We hebben eigenlijk een groot genoeg vereniging dat er van alles kan. Een feestje kan neerzetten, maar ook klein genoeg dat als je de borrelvloer oploopt, dat je eigenlijk met iedereen een praatje kan maken en dat je bijna iedereen wel kent. En wat ons verder nog nu uniek maakt, is dat we een grote diversiteit aan leden hebben. Dus de ene lid wil graag om 5 uur een gratis biertje doen aan de bar. En de ander doet graag een koffie of theetje op de zolder. Ja, je noemde al een paar mooie plekken in jullie pand. En nu is mijn vraag specifiek aan jou. Wat is jouw lievelingsruimte bij Sint-Jansbrug? Mijn lievelingsruimte is toch nog steeds de SOOS. De sociëteitsruimte. Waar ook een hele... Ja. We gaan even interruptie doen. Ik hoorde de SOOS. Sociëteitsruimte. Wat is dat dan? Goeie vraag. Ik lees hier sociëteitsruimte. Sommige verenigingen hebben een eigen pand. Soms in de binnenstad, soms ergens anders in Delft. Waar verschillende activiteiten plaatsvinden van deze bepaalde vereniging. Top. Ik ga verder met je verhaal. In deze ruimte hebben wij een hele mooie bar waar je helemaal omheen kan staan. En dat is ook de grootste ongelakte bar in de sociëteit, in de Benelux bedoel ik. Waardoor die niet plakt en dat is toch wel fijn. Bonuspunten. Bonuspunten voor niet plakken. Top. Dan gaan we meteen door naar Ariston. Ik weet niet of het daar misschien ook plakt. Maar in ieder geval hebben zij 550 leden en gaan zij ons even voorstellen. Hoi, ik ben Timo van Ariston. Wij zijn de gezelligste en grootste voetbalvereniging van Delft. We hebben 16 herenteams en 5 damesteams. Deze trainen door de week en spelen ongeveer alle zaterdagen een wedstrijd. Verder hebben wij teams die heel serieus zijn, dus die serieus trainen en echt voor prestatie doen. Verder hebben we ook heel veel teams
die meer voor het bier blijven of voor de gezelligheid. Naast het voetbal houden wij ook van borrels en feestjes. Die houden we in onze eigen bar op woensdagen en zaterdagen. Dus bij Ariston is voor iedereen een plekje. Klinkt heel goed. Heb ik voor jou ook nog een extra vraag. Welke drie karakteristieken vind je nou echt passen bij een Ariston-lid? Ik denk dat dat per lid een beetje verschilt. Maar als ik voor mezelf spreek, dan zou ik zeggen strijd voor op het voetbalveld. Gezelligheid voor achter de bar. En daarna openheid. En dat meer van, we hebben een plekje voor iedereen en iedereen is welkom bij ons. Heel mooi gesproken, dat horen we graag. Dan gaan we nu verder met Groover met 480 leden. Yes, hallo allemaal. Mijn naam is Thomas en ik ben van Groover. En dat is de jazzvereniging. De grootste jazzvereniging van Europa. Een hele mooie vereniging. Maar ik hoor je al denken, wat is jazz? En jazz is heel veel. Bij Groover betekent jazz een wekelijkse borrel op de woensdag, waarbij er ten alle tijden gejamd kan worden. Dus als je ook maar een beetje een instrument kan spelen en je houdt van jazz, ga er lekker voor. En als je geen jazz speelt, kan je altijd lekker komen luisteren. We doen verder heel veel leuke activiteiten. Dus zorg ervoor dat je erbij komt. Je noemde al, je hoeft nog niet per se jazz te spelen als je bij de vereniging wil. Wat zijn er dan voor activiteiten op het moment dat je zelf nog niet heel veel jazz speelt? Het is een hele, hele mooie vraag. Bij Groover hebben wij twee trajecten aan het begin van het jaar. Als je een eerstejaars bent. Wij noemen onze eerstejaars Muppets. Ik weet niet of dat in jouw boek staat. Ik weet niet. Muppets? Nee, die hebben we niet. Ja, jammer. Nou, wij hebben ze dus wel. En het eerste traject wat wij hebben, dat heet Muppet Music. En dat is een traject van iets van 6 weken, waarbij je met een groepje een combo vormt, of een band. En met dat bandje ga je repeteren en ga je richting de grote Muppet Show. En dat is een groot spektakel van een feest, waarbij alle combo's hun gerepeteerde nummers mogen voordragen. En daarna hebben we de Jam Fabriek. En de Jam Fabriek is een beetje hetzelfde, iets meer gevorderd. En daar kan je lekker mee doorgaan met je groepjes, een beetje een vergelijkbaar traject. Superleuk. Bijna met de bel. Spannend, maar dankjewel. Dan gaan we door naar DSB met 450 leden. Ja, hallo. Ik ben Sander van de Delft Centerbond. De Delft Centerbond is een bruisende gezelligheidsvereniging met ongeveer 450 leden. We hebben een prachtig pand in de binnenstad van Delft, waar we door de week borrelen, maar ook gezellig op onze eettafel een hapje kunnen nemen. Naast het borrelen hebben we natuurlijk veel commissies en kan je juist op andere vlakken ontwikkelen bij ons. Eigenlijk kan je sfeer en gezelligheid niet proeven, dus dan moet je vooral langskomen bij de DSB om dat gezellig mee te maken. Lekker nul op een nulletje. En bij DSB, wat is het gekste dat je ooit op een borrel hebt zien gebeuren? Er gebeurt veel bij een borrel, maar we staan ook wel bekend voor onze kroonluchter. Die is helaas niet meegenomen, dat was net te groot. Het is gewoonte dat je tijdens de OW daar erin gaat hangen of erin gaat klimmen. En afgelopen OW hebben we het record gehaald dat we 30 mensen tegelijkertijd in onze kroonluchter hadden. Dus dat is wel echt een ervaring. Wat een wereldrecord. CSR, dan gaan we door naar 290 leden. Ja, ik ben Lucas van CSR, de grootste christelijke vereniging van Delft. We hebben eigenlijk een heel breed scala aan activiteiten die we organiseren. Zo is er 2 keer per maand een bijbelkring. We hebben elke donderdag een borrel. We hebben een hoop feesten, lezingen. Eigenlijk voor ieder wat wils. We organiseren ook veel weekenden, een wintersportvakantie elke winter. En er zijn veel commissies waar je jezelf kan ontwikkelen en hele mooie activiteiten neerzetten. Dus kom vooral de sfeer proeven op ons pand in de Oude Delft. Even een stuco wobo woordje tussendoor. Ik hoor namelijk heel veel voorbij komen borrels. Maar Thomas, kun je mij een beeld schetsen? Hoe ziet zo'n borrel eruit? Weet je dat? Dat ligt natuurlijk heel erg aan de vereniging waar je komt. Maar over het algemeen is het op een plek waar dus heel veel mensen samenkomen om te drinken of dat nou alcohol bevat of niet. En vooral heel veel gezelligheid te hebben. Vaak is het lekker luid. Soms is er dus jazz op de achtergrond en soms is er muziek. Maar het gaat vooral om het gezellig samen zijn met mensen. Ja, en niet als een feest dus. Het borrel is gewoon het samenkomen door de week. Bijvoorbeeld op een pand of niet. En dan bij CSR, hoe combineren jullie religie met het studentenleven?
Ja, dat is een goede vraag. We hebben dus elke dinsdag een vormende activiteit, zoals een kring of een werkgroep. En daar kan je een beetje ontdekken hoe je in je geloof staat. En daarna borrel je vaak met die groep. En op donderdag hebben we ook borrels waar je eigenlijk tot een late uurtjes over helemaal niks kan lullen. Of over mooie onderwerpen kan hebben. Dus het gaat best mooi samen. Top, dankjewel. Dan gaan we nu door met Outside met 270 leden. Nou, hi, ik ben Mo. Ik zit bij Outside, de LHBT+ vereniging, jongerenvereniging van Delft. Ik zeg jongerenvereniging omdat je hoeft niet eens student bij de TU te zijn of bij de hogeschool om bij ons aan te kloppen. Iedereen is gewoon welkom bij ons. We hebben ook daarnaast gewoon hele leuke borrels. We doen heel veel daarnaast. We hebben ook een eettafel. En het is gewoon hartstikke gezellig bij ons. Dankjewel. Dan heb ik ook voor jou nog een extra vraag. Ik ben deel van de LGBTQ+ community, maar misschien is dat niet een heel groot deel in mijn leven. Ja. Waarom zou ik dan toch bij Outside gaan? Omdat we gewoon hartstikke gezellig zijn. Het is niet dat we de hele dag praten over hoe we deel zijn van de LHBT community. We praten ook over heel veel dingen daarnaast. We hebben ook gewoon andere hobby's. We hebben bijvoorbeeld ook gewoon leden die muziek maken daarnaast. Dus het is niet dat ons hele leven draait om de LHBT-vereniging als je bij ons komt. Mooi gesproken. Dan gaan we door naar de Kornbeurs met 260 leden. Hi, ik ben Meerte, ik ben de voorzitter van de Kornbeurs. Wij zijn open jongerenvereniging, de Kornbeurs. Dat betekent dat we dus openstaan voor iedereen die lid wil worden bij ons, net zoals wat Outset net zegt. We hebben een enorm breed publiek en we doen eigenlijk dingen vanaf gure muziek in de kelder tot aan spelletjes en thee op zolder. Ik zou niet per se het type Kornbeurs kunnen beschrijven, maar wat we allemaal wel heel erg gemeen hebben, is dat iedereen bij de Kornbeurs eigenlijk heel erg eigenwijs, misschien beter zeg eigenzinnig is en een klein beetje tegendraads. Je zegt dat het moeilijk is om de typische Kornbeurser te beschrijven, maar dan is misschien mijn vraag, wat is jouw favoriete activiteit? Mijn favoriete activiteit? Ik heb niet... Dit jaar heeft de activiteitencommissie een heel leuk concept bedacht, dat ze elke maand een A-college, dus de AK is onze activiteitencommissie, die geven een college waarbij een van onze leden eigenlijk een kleine cursus geeft over hun hobby. Dus we hebben een cursus gehad met houtsnijden, we hebben een naaicursus gehad, we hebben een cursus gehad voor D&D Dungeon Master, om maar even een paar te noemen. Maar er zijn dus 10 edities en ik denk dat dat wel een van de leukste activiteiten is die we in ieder geval dit jaar hebben gehad. Klinkt heel interessant. Misschien kom ik ook wel een keer langs. Ik wil best een keer komen houtsnijden, als dat mag. Dan gaan we nu door met AJ met 200 leden. Hi, ik ben Eva. Ik ben van AJ. AJ is eigenlijk een perfecte combinatie tussen een gezelligheidsvereniging en een reisvereniging. Wij zijn wekelijks actief in Delft met borrels, activiteiten en je kan zelfs bij een commissie gaan om jezelf te ontwikkelen. Maar verder zijn we ook hele avontuurlijke mensen en houden we van op reis gaan. Waardoor we dus 7 à 9 keer per jaar op reis gaan naar allerlei verschillende plekken. Maar de bestemming maakt eigenlijk meestal niet uit. Het is de mensen waarmee je op de reis gaat die hem heel mooi maken. Wat een mooie boodschap. Je zegt al, jullie doen heel veel. Maar wat voor unieke dingen kan je nou meemaken bij AJ Delft? Ik denk voor mij het uniekste is toch wel dat wij een breed Europees netwerk hebben. Waar wij dus ook gewoon in samenwerking mee onze reizigers kunnen organiseren. Als een soort uitwisseling, waardoor je gaat naar een andere stad. En je komt heel makkelijk in contact met dus locals die daar ook gewoon studeren en een studentenleven hebben. Die kunnen je hosten, waardoor je een hele unieke ervaring meemaakt. En daar heel veel van kan leren. En vrienden door heel Europa kan maken. Klinkt vet, heel internationaal. Lekker op reis, maar ook gewoon binnen Delft. Dan gaan we nu door naar Krasna met 190 leden. Ja, hoi, ik ben Bram, ik ben van Krasna. Wij zijn het Delft Studenten Muziekgezelschap, dus wij maken klassieke muziek. We hebben een heel groot symfonieorkest, we hebben een koor en we hebben ook een kamermuziekafdeling. En we repeteren ongeveer 1 keer per week. En we geven een paar concerten per jaar en we gaan ook meestal elke 2 jaar op tournee. Maar daarnaast is er nog heel veel meer te doen. We hebben heel veel commissies die allerlei leuke dingen organiseren naast het muziek maken. Dus hou je van muziek, kom dan vooral een keertje langs op een van onze open repetities. Die zijn na de OW. Klinkt gaaf. Je vertelde, jullie gaan op tournee af en toe. Zou je een voorbeeld kunnen noemen van waar jullie dan heen gaat of hoe dat eruit ziet? Ja,
dat kan ik zeker. Meestal gaan we op toernooi met de bus. En ik ben al naar Schotland geweest. Ik ben ook naar Bratislava, Wenen en Brno geweest. En dat is gewoon heel vet. Bijvoorbeeld in Wenen, dan loop je rond in eigenlijk de hoofdstad van de klassieke muziek van Europa. Dus het is heel erg leuk om daar met al je muziekvrienden dan een week door te brengen. Wauw, dankjewel. Dan gaan we nu door met Tor, met 180 leden. Hoi, ik ben Rena, secretaris van Tor. Tor is een grote open vereniging waar iedereen bij mag komen. Bij Tor denk je dan rugby, ja, dat kan ik misschien niet. Maar iedereen is welkom, groot, klein, dun, dik, iedereen is welkom. Elke dinsdag en donderdag hebben wij intro trainingen de aankomende 6 weken. En jullie zijn allemaal van harte welkom. Wij sluiten op de dinsdagavond ook met een hele lekkere avondeten. En daarbij een leuke borrel. Dus ik hoop jullie daar allemaal te zien. Dankjewel. En als je dan eerst een training hebt en dan op die dinsdagavond, wat tackle je dan liever? De eerste, de tweede of de derde helft? Nou, rugby staat bij ons centraal, maar wij tackelen elke helft echt allemaal net zo hard. Nice. Dan gaan we nu door met de bulk met, even kijken, 150 leden. Hallo, ik ben Hans van de bulk. Wij zijn een kleine alternatieve gezelligheidsvereniging met ons eigen pand op de Buitenwatersloot. En het gaat bij ons heel erg om het feit dat er weinig verplichtingen zijn. Je bent gewoon vrij om te komen en gaan wanneer je wilt. Daarbij hebben we een borrel en eettafel elke maandag tot en met donderdag. Dus als je na je college lekker terug wilt trekken, is het een prachtig plekje daarvoor. Ja, het klinkt gezellig en fijn dat jij je plek helemaal bij de bulk gevonden hebt. Had je ook verwacht toen jij de OW liep dat je bij een studentenvereniging zou aansluiten? Voor mij persoonlijk is dat nogal een interessant onderwerp, aangezien ik in mijn eerste jaar bij Protes heb gezeten. Maar voor de meeste leden van ons verwachten ze zich zeker niet aan te sluiten bij de bulk. Maar de meeste leden worden eenmaal lid nadat ze een beetje de sfeer hebben geproefd en toch met een aantal van onze leden hebben gepraat. En het dan wel een fijne sfeer vinden. Top, dankjewel. Dan gaan we nu door met CSFR met 110 leden. Hi, ik ben Ines, lid van de CSFR. CSFR is een kleine, hechte, christelijke studentenvereniging. We komen samen om de Bijbel te lezen, onder andere 1 keer in de 2 weken. Daarnaast vinden we de lezing heel interessant. Maar we hebben ook genoeg andere activiteiten, zoals borrels, weekenden en nog veel meer. We zijn Bijbelstudies doen we in kleine groepjes, dus we leren elkaar echt goed kennen. En iedereen kent iedereen wel, dat maakt ons wel uniek. Dankjewel. En wat is nou dan een avond of een kringgesprek of een lezing die je dan echt is bijgebleven misschien? Nou, pas had een hele interessante lezing over kunst en geloof dan. En op welke manier je geloof tot uiting kan brengen in kunst. En dat vond ik wel heel interessant om mee te maken. En dat is toch weer net een iets andere manier dan met andere mensen er alleen over praten. Dus heel divers eigenlijk. Ja, klinkt goed. En veel verenigingen in Delft hebben allemaal een afkorting die ze veel gebruiken. Dus we gaan even kijken in het Stuco Wobo. Want we hoorden net CSFR. Zou je me nog 1 keer kunnen helpen? Waar staat die afkorting precies voor? CSFR staat voor Civitas Studiosorum Infundamenta Reformatum. En dan gaan we zo door naar de VGSD. Zou je alvast even kort willen vertellen waar die afkorting voor staat? Dat wil ik wel, ja. Ja, de VGSD, dat staat voor de Vereniging van de Gereformeerde Studenten te Delft. Dat houdt niet in dat er alleen maar gereformeerde studenten bij ons lid mogen worden, maar dat is van oudsher zo. Oké, check. Dus sommige afkortingen zijn moeilijk uit elkaar te houden. Even opletten, maar dan komt het helemaal goed. Oké, VGSD, take it away. 60 leden trouwens. Ja, dank u wel. Ik ben Christophe. Ik ben op het moment preses van de VGSD. De VGSD is een kleine, hechte, studentenkozen, christelijke gezelligheidsvereniging. Elke 2 weken hebben wij op de dinsdagavond een bijbelkring. Elke donderdag hebben wij een activiteit waarna we samen lekker jasdas naar Soos gaan. Wil je dit nou ook meemaken? Kom dan langs. En dan nog even een korte afsluitende vraag. Zou je een klein beetje meer toelichting willen geven? Hoe ziet een gemiddelde avond er bij jullie uit? De gemiddelde avond die begint soms met een maaltijd die we dan met z'n allen nuttigen op de locatie waar we dan zitten. Daarna dan open ik dit jaar, ik,
De activiteit door middel van hamerslag. En een beetje afhankelijk van de activiteit hebben we dan bijvoorbeeld een spreker die een lezing komt geven over een academisch onderwerp. Of we hebben een preesavond geleid door de VGSD-band. Dus een beetje afhankelijk van de inhoud van de avond verloopt dat zo een beetje. En daarna gaan we naar, met z'n allen naar shows. Netjes gekleed, jas, das. Waar we een heerlijk drankje kunnen nuttigen tot in de vroege ochtend. Oké, dus eigenlijk een heel breed scala aan verschillende activiteiten. Zowel bij VGSD als eigenlijk bij alle verenigingen. We hebben alle verenigingen nu één keer doorgelopen. Van groot naar klein. But as we all know, size doesn't matter. Dan gaan we nu door met het tweede deel van vandaag. En dat zijn de dinsdagdilemma's. Maar op donderdag. Op donderdag, want dat kan gewoon. Een aantal verenigingen hierbij krijgt een vraag in de trant van wil je liever A of B? En gaan ons dan vertellen welke zij liever willen. Dus even als voorbeeldje, Thomas, als ik jou vraag, wil je het liefst alle colleges in de ochtend of al je tentamens in de avond? Ja, eigenlijk geen van beide. Maar ja, dat is geen antwoord. Dus dan zeg ik maar, doe maar 's ochtends college. In de ochtend, weet je dat zeker? Ja, eigenlijk ben ik al net klaar met mijn studie, dus ja, lekker. Volgens mij gaat het wel goed komen. Laten we lekker doorgaan voordat ik onszelf ga afbellen. Met de eerste stelling. De eerste stelling is voor de bulk. Wil je liever een avond spelletjes spelen of tosti's eten aan de bar? Ja, hoewel spelletjes spelen heel leuk is, ga ik zelf toch echt liever voor het eten van een van onze heerlijke tosti's aan de bar. We hebben altijd er veel variatie van. Ze zijn lekker goedkoop, duurt maar een paar minuutjes zonder tosti-ijzer. En het is altijd heerlijk te combineren met een biertje en een leuk gesprek met je vrienden. En wie weet waar de avond dan nog leidt. Klinkt goed. Ik heb eigenlijk ook wel zin nu in een tosti. Maar goed, daar komen we later wel weer terug bij. Dan gaan we nu meteen door naar de tweede stelling. En die is voor Krasna. En dat is liever kamermuziek of op tournee? Oeh, dat is een goede vraag. Ja, ik mag ze natuurlijk niet combineren. Dat zou het leukste zijn. Ik denk dat ik toch liever op tournee ga, want een week weg en daar concerten geven is echt een heel erg bijzondere ervaring. En dat hoort ook voor mij wel echt bij de allermooiste herinneringen aan mijn Krasna-tijd. Dus. Mooie herinneringen worden gemaakt. Dan gaan we door naar Proteus. Het liefst laat opstaan of laat opblijven om te borrelen of vroeg opstaan om te trainen? Nou, ik zou toch het liefst vroeg opstaan om te trainen. Want als je dag begint met sporten, dan haal je zoveel meer energie uit je dag. En dan kan je daarna ook gewoon nog de hele avond doorgaan. Dat is eigenlijk allebei, hè? Maar goed, voor deze keer staan we hem toe. Dan gaan we nu meteen door naar de volgende alweer. En dat is voor Ariston. En de vraag is, wil je liever het nieuwjaarstoernooi of op teamweekend? Oeh, dat is een moeilijke vraag. Voor mijzelf zou ik denk ik zeggen dat ik liever op teamweekend ga. Ik ben heel close met mijn team en dat is echt mijn vriendengroep. Ik woon zelfs met wat teamgenoten van me. Dus daarom zou ik denk ik daarvoor kiezen. Kort maar krachtig. We like it. Door naar DSB. Liever in de kroonluchter hangen of een darttoernooi doen? Oeh, zelf heb ik zelf een beetje last van hoogtevrees. Dus dan ga ik liever niet de kroonluchter in. Het is toch wel wat hoog als je daar bovenin staat. Dus dan zou ik voor een darttoernooi gaan. Ook al kan ik dat niet, maar dat is tenminste voor mij gezelliger. En dan kan je gewoon lekker een biertje erbij doen. Misschien dat het dan soepeler gaat. Nou, alles kun je leren, hè? Het gaat toch vaak om de gezelligheid. Precies. Dan gaan we al meteen weer door voor ons laatste dinsdagdilemma op deze donderdag. En die is voor SJB of Sint-Jansbrug. En de vraag is, liever met de trap naar beneden of abseilen? Ja, voor dagelijks gebruik toch liever met de trap. Maar afzeilen is ook zeker leuk om een keertje te doen. Kom vooral langs tijdens de OE. Dat waren de stellingen op dinsdag. De dinsdagdilemma's op donderdag, maandag of op welke dag jij dit ook kijkt. En dan gaan we nu door met de derde ronde. Ja, de derde ronde gaan we iets anders doen dan waar ze nu allemaal zitten. We gaan de verenigingen opsplitsen in kleinere groepen. En per groep krijgen ze een aantal stellingen. En hebben ze een prachtig bordje waarmee ze die stelling als ja of nee kunnen beantwoorden. Dit is inderdaad het bordje. Dit is ja. Dat is nee. Hopelijk duidelijk genoeg. Daarmee gaan zij onze stelling beantwoorden. En gaan wij hopelijk een heleboel leren over deze verenigingen. Dan gaan we beginnen met de eerste groep. Dat zijn de ronden voor de grote sportverenigingen. En dat zijn de verenigingen Thor, Plankenkorts, Ariston, Proteus en Laga.
Weten jullie al wat de stellingen gaan worden? Nee, kijk. Top, dat is ook de bedoeling. Bordjes... Goed, dan gaan we meteen doorgaan met de stellingen. Het gaat lekker snel, dus hou je bordje bij de hand. Dan gaan we meteen beginnen met de eerste stelling. Dat is, alle leden doen aan sport. Dan mag je je bordje omhoog houden naar de camera. En dan gaat de camera laten zien. Top. Ga meteen door. Ik moet de sport al kunnen voordat ik binnenkom. Nou, eigenlijk alleen maar kruisjes. Plankenkoord, zou je een klein beetje kunnen toelichten? Ja, in principe krijgen wij studenten die lid worden van alle soorten windsurfniveaus. Of dat nou is dat je het vroeger met je ouders hebt gedaan op vakantie. Of nog nooit een windsurfplank hebt aangeraakt. Wij geven 3 keer per week een lesje, dus je kan het helemaal vanaf nul leren. Zo heb ik ook nog nooit een plank aangeraakt voordat ik lid werd. En nu gaat het toch wel redelijk. Top, dankjewel. Gaan we meteen door naar de volgende stellingen. Dat is, teams zijn actief met elkaar naast de wedstrijden. Vinkjes, kruisjes. Thor, zou je iets meer kunnen vertellen over de dingen die jullie doen met elkaar naast wedstrijden? Nou, wij hebben natuurlijk allemaal ons eigen team. Wij gaan 1 keer per jaar met ons eigen team op vakantie. Of dat een trip of een weekend is. Dat is heel gezellig. Maar als vereniging gaan we vaak naar festivals. Ameland Beach Rugby zijn we dit jaar heen gegaan. Vaak gaan we ook gezamenlijk op uitje. Dat betekent dat we met de hele vereniging op gezellige vakantie gaan. Om elkaar beter te leren kennen. En onderling zijn er ook groepjes die allemaal leuke dingen doen met elkaar. Ja, top. En nog even heel kort. Ik zie bij plankkorst zag een kruis. Maar ik ga ervan uit dat dat is omdat jullie geen teams hebben. Toppie. Nou, dan gaan we meteen door met de volgende stelling. En dat is, de teams zijn gescheiden op gender. En, again, plankenkort. Je mag doen wat je wil. Top. Volgende stelling. Ik ben elk weekend een dag bezig met een wedstrijd. Kruisjes, vinkjes. Proteus, zou je ons kunnen vertellen hoe een wedstrijddag eruit ziet bij jullie? Je gaat eigenlijk 's ochtends of je bent al in de stad waar je gaat roeien, hangt hoeveel ver het is. Of je gaat er nog heen, vaak vrij vroeg. En dan ga je eerst een keer roeien. En afhankelijk van hoe je het doet, mag je dan wel of niet nog een keer roeien. En dan heb je vaak een tussenperiode waar je gewoon lekker kan chillen in het gras. En andere studentenverenigingen, of roeivereniging kan leren kennen. Dan roei je nog een keer, dan win je of win je niet. En dan is er een feest. Als je wedstrijd bent, is er geen feest. Top, dankjewel. Dan gaan we door. Dat is... met de volgende stelling, dat is, we hebben elke week een borrel. Ah, wat een gezelligheid. Dus ook bij de sportverenigingen genoeg gezelligheid naast alleen sporten. Yes. En dan meteen daarna de volgende stelling, dat is, er is een verplichte introtijd. Een paar vinkjes, een paar kruisjes. Laga, zou je mij kunnen vertellen hoe intens is jullie introtijd? En hoe zorgen jullie ervoor dat het welzijn van alle nieuwjaars die bij jullie komen gewaarborgd wordt? Ja, wij hebben als introtijd eigenlijk een 3-daagse kamp. Of dit jaar is dat 4-daagse eigenlijk. Waar je gaat zitten met al je mede-eerstejaars of eplatnagaaiers zoals dat bij ons hoort. En daar ga je alles leren over de tradities en de historie van de vereniging. Wij hebben ook een commissie Haven. En die zorgt dat alles goed verloopt binnen de eerstejaars. Dankjewel. We hebben een eettafel. Vinkjes en vinkjes, top. We spelen ook tegen niet-studenten. Of hebben ook niet-studenten in onze sport. Vinkjes, kruisjes, top. Twijfels. Goeie informatie. Er is een ledenstop, oftewel een maximaal aantal aanmeldingen per jaar. Een paar groen en een paar rood. Betekent dat dan dat je op tijd moet zijn met aanmelden? Of hoe doen jullie dat, Ariston? Ja, bij ons moet je... je moet gewoon in de OW moet je je aanmelden. Als je aan het eind van de OW wordt er bij ons gewoon geloot binnen de aanmeldingen die we hebben gekregen. En als je op tijd bent, maak je dus kans om binnen te komen. Goed, vroeg bij zijn dus. Volgende stelling. Je moet minimaal 18 jaar zijn om lid te worden. Bij niemand. Top. Minstens 10% van onze leden is internationaal. Ik zie een vinkje bij Thor en de rest kruisjes. We hebben een eigen pand. Ja, lekker. Vinkjes. Top. En we hebben een jaarlijks gala.
Alleen door. Oké, dankjewel. Dan nog even kort voor Protes en Laga. Jullie zijn allebei roeiverenigingen. In 30 seconden of minder. Hoe is Laga anders dan Protes? Hoe is Protes anders dan Laga? En Laga, geef ik jou als eerste woord. Ja, Laga is voornamelijk ouder dan Protes. Was ook vroeger ondervereniging van het DSC. En daarmee hebben wij meer tradities en meer ongeschreven regels en moren, zoals dat heet. En bij Laga draait alles om de Varsity winnen. En de Varsity, dat is de belangrijkste studentenroeiwedstrijd in Nederland. En dat is onze main focus. En nou, Proothuis is ooit op een vereniging van Vergiel geweest. Dus daar hebben we ook wat tradities van. Maar we zijn ook een fusievereniging met een open vereniging. Dus wij hebben meer mix van tradities en wat je zelf eigenlijk lekker wil doen. En daarnaast focussen wij iets meer op het winnen van Olympische medailles. Dank jullie wel, alle verenigingen die hier staan. Dan gaan we nu al meteen door naar de volgende ronde. En daarvoor wil ik graag naar voren roepen de Kornbeurs, Bulk en Outside. Nou, dan hebben we hier Outside alleen staan en aan deze kant de Kornbeurs en de Bulk. De eerste stelling is, er zijn elke week borrels. Groen aan alle kanten. Feesten zijn open voor niet-leden. Ook groen aan alle kanten. En Kornbeurs, als ik dan naar een feest ga, wat voor muziek wordt er dan gedraaid? Of een feest, of überhaupt op de vereniging zelf? Nou ja, we hebben een enorm brede scala aan alles. Dus we hebben feesten, we hebben elektronische muziek. Ook hitjes, we hebben bandavonden, we hebben open kelderjams, we hebben een specifiek metalcafé, we hebben een hele enthousiaste bandcommissie eigenlijk, die de hele tijd bezig is met nieuwe bandjes vinden, lokale bandjes. Ja, eigenlijk alles een beetje. Een hele range aan verschillende muziekactiviteiten dus ook. Dan gaan we door naar de volgende stelling, we hebben een eettafel. Nog even een korte toelichting van het AFCO Wobo. Wat is een eettafel? Het eettafel is eigenlijk vrij letterlijk een tafel waar je aan kan eten. Top. Wow. Noemde je dit nou een AFCO Wobo? Volgens mij was het een Stuco Wobo. Oh, sorry. Stuco Wobo. Moeilijk allemaal, hè, die AFCO's. AFCO staat dus voor afkorting, maar dan als AFCO. We gaan door met de volgende stelling. Dank u wel, Thomas. We doen veel spelletjes op de vereniging. Top. En Bok, jullie hadden het inderdaad eerder al over spelletjes of tosties. Maar als jullie dan spelletjes spelen, wat voor spelletjes kan ik dan bij jullie spelen? We hebben een breed scala aan verschillende bordspelletjes liggen op onze sociëteit. Zo erg dat er een hele kast vol zit die ongeveer tot hier komt. Een van de populaire bordspelletjes is Terraforming Mars. Maar er zijn ook wat van onze leden die wat traditioneler bijvoorbeeld willen klaverjassen. Verder hebben we een groepsapp voor de mensen die echt van spelletjes houden. Dus daar zie je vaak mensen afspraken in maken en dan een spelletje van thuis meenemen. Dankjewel. Stelling 5. Iedereen kent elkaar. Vinkjes. Oh, een twijfelvak. Nou, dat is prima. Outside. Ik heb nog een vraag voor jullie. En dat is kerst met de fam of kerst met de vereniging? Ja, dat is zo leuk als je iedereen kent. Want dan is het soort van ook weer je tweede familie. Dus kerst kan met beide. Dus wie je familie noemt, dat kan de mensen zijn op die vereniging, maar ook de mensen thuis. Dus met iedereen. De fam is de vereniging, of de vereniging is de fam. Top, dankjewel. Je moet minimaal 18 jaar zijn om lid te worden. Kruisjes. Minstens 10% van onze leden is internationaal. Er is een ledenstop. Nee, bij geen van drie. Je hoeft geen student te zijn om lid te worden. We gaan naar andere steden voor feesten. En we gaan met de hele vereniging op vakantie. Oeh, een paar twijfels. Bijna de hele vereniging. We drinken meer andere dranken, zoals fris en cocktails, dan bier. En als laatste, we hebben een eigen pand. Ah, trotse drie vinkjes. Top.
Heel erg dankjewel voor al deze informatie die jullie hierbij aan ons gegeven hebben. En dan gaan we al meteen weer door naar de volgende ronde. En dat is de ronde, die noemen we cultuurverenigingen. En daaronder vallen Krasna, Hoover en AJ. Dan hebben we nog even een kleine tussenvraag. En dat is, om te kijken of de bordjes werken. Wat vinden we de muziek hier leuk? 3 vinkjes, helemaal yeah. Top. Gaan we meteen door naar de vragen die misschien meer informatie zijn voor de mensen die dit kijken. En als eerste vraag heb ik voor jullie, of als eerste stelling. Er zijn elke week borrels. 3 vinkjes, helemaal top. We hebben een eettafel. 1 vinkje bij AJ en 2 kruisjes. Je moet verplicht aanwezig zijn. 1 vinkje bij Krasna en 2 kruisjes verder. Je moet minimaal 18 zijn om lid te worden. Alleen maar kruisjes. Er is een ledenstop. Hadden we al uitgelegd wat een ledenstop is? Dat hadden we volgens mij al uitgelegd. Top. Je hoeft geen student te zijn om lid te zijn. Toppie. Minstens 10% van onze leden is internationaal. Dan een vraag aan AJ. Jullie zijn natuurlijk een reisvereniging. Hoe heeft dat invloed op het aantal internationale leden dat jullie hebben? En komen er vaak andere AJ-verenigingen bij jullie over de vloer? Ja, we zijn een reisvereniging, maar we blijven ook best wel een vereniging met een Nederlands studentenkarakter eigenlijk. Maar ja, internationale leden zijn bij ons heel erg welkom. En ze kunnen gewoon meedoen aan alles, zorgen dat de taal ook accessible is, zeg maar. En de andere AJ's, daar hebben we eigenlijk een hele goede band mee. Vooral in Nederland, omdat het lekker dichtbij is. Komen ze vaak bij ons langs voor een borrel of een feestje. En dat noemen wij dan ook een borrelhop. ja. Leuk, klinkt gezellig. Dan gaan we door naar de volgende stelling. En dat is, er is een verplichte introtijd. Alleen maar kruisjes, dank jullie wel. We hebben een eigen pand. Nog meer kruisjes, jammer. Maar we kunnen jullie vast ergens bezoeken en dat kunnen we vast krijgen we jullie in de OW nog tijd om dat te vertellen. Dan de 2 laatste vragen zijn alleen voor Krasna en Groover. Met als eerste vraag, je moet een instrument kunnen spelen om lid te worden. Bij beide niet. En als laatste vraag, muzikanten zijn altijd te laat. Daar is een duidelijk verschil. Ik zie een hele overtuigde vink bij Groover en een beetje een twijfelachtig vinkkruisje bij Krasna. Daar is dan ook mijn volgende vraag op gebaseerd. Groover, klassieke muzikanten worden soms een beetje als saaie mensen ingeschat. Wat vinden jullie daarvan? Ja, klassieke muzikanten, het zijn wel, ik denk dat het allemaal wel toppers zijn. Ik heb niet heel veel ervaring met ze. Maar de wat lossere, jazzigere mensen, die heb ik het gevoel dat die eerder een plekje kunnen vinden bij Groover dan bij Krasna. Maar dat ga je nog mogen verdedigen. Precies, Krasna, hoe zit jij daarin? Hoe zie jij het verschil tussen Groover en Krasna mensen? Ja, ik snap, het stereotype bestaat natuurlijk misschien wel van een klassieke muzikant. Maar ik denk dat dat wel een beetje achterhaald is. Tegenwoordig, iedereen die muziek maakt bij Krasna is gewoon een jonge, vitale, vrolijke student. En we doen veel meer dan muziek maken, dus het is gewoon heel gezellig. Ja. Klinkt top. Top. En dat is precies waar deze rondes en vandaag voor zijn. Niet over de stereotypes, maar echt van jullie horen. Wie zit er nou bij? Dank jullie wel voor deze ronde. Dan gaan wij al meteen weer door naar de volgende ronde. En dat is de ronde Christelijke Verenigingen met de verenigingen CSR, CSFR en VGSD. Heerlijk muziekje dit. En kunnen we nog één keer even voor de duidelijkheid. Welke 2 verenigingen hebben we hier aan de linkerkant? CSR. En de VGSD. En aan de rechterkant? CSFR. Toppie. Om scherp te blijven. De eerste stelling. We hebben minstens 2 keer per maand een bijbelkring. De bijbelkring is met de hele vereniging. Er zijn altijd borrels na de bijbelkring. We hebben een eettafel.
Ik ben overtuigd christen voordat ik lid word. Wat twijfeltjes. Het is bij ons belangrijk welke christelijke stroming je aanhangt. Ik zie daar een twijfelvalletje. Wil je daar iets over vertellen? Ja, over het algemeen komen de leden wel vanuit een bepaalde christelijke achtergrond. En die voelen zich dan over misschien het meest thuis op onze vereniging. Maar uiteindelijk maakt het niet heel veel uit. Dus iedereen is ook welkom. En wat is deze achtergrond waar de meeste mensen dan vandaan komen? Hersteld, hervormd, gereformeerd. Ik weet niet of het mensen iets zegt, maar... Misschien ons iets minder, maar misschien de mensen die thuis luisteren, dat zij denken, oké, daar wil ik heen. De volgende stelling, iedereen kent elkaar. Allemaal groen, je moet minimaal 18 zijn om lid te worden. Allemaal rood, er is een ledenstop. Maar rood. Je hoeft geen student te zijn om lid te worden. HBO. Ook studenten. Ja, ja dus... Ik denk niet dat de mensen thuis dat hoorden. Wil je dat nog een keertje in de microfoon zetten? Mijn vraag was, valt HBO er ook onder? Maar ja, alle hogere onderwijsinstellingen zijn bij ons welkom. Ja, top. Minstens 10% van onze leden is internationaal. Nee. En we hebben een eigen pand. Eén vinkje. Maar dat vind ik wel een goede vraag die we misschien even in het Stuco Wobo kunnen opzoeken. Wat is een student eigenlijk? Wat is een student? Staat dat daarin? Wat zien we hier? Oh, in de verkeerde pagina. Oh, even bladeren in dit bijzonder lange boek. Een student. Iemand die studeert? Iemand die studeert. En dan maakt het niet uit waar. Maar ergens. Top. Oké, om nog iets duidelijker te maken wat precies de verschillen zijn tussen jullie verenigingen, krijgen jullie 30 seconden de tijd om jezelf te onderscheiden van de andere twee verenigingen. En daarbij is dan mijn eerste vraag voor CSR. Hoe is CSR anders dan CSFR? Ja, dat is een goede vraag. Ten eerste hebben wij meer leden, waardoor we eigenlijk meer mogelijkheden hebben om dingen te doen, ook in ons eigen pand. Daarnaast zijn er in CSR, is eigenlijk elke stroming welkom. Vanuit elke hoek komen er wel mensen, protestant, evangelisch, katholiek. En daarin vullen we elkaar heel mooi aan, terwijl we in andere twee verenigingen wat meer uit één bepaalde stroming zien. En dan CSFR, hoe zijn jullie anders dan VGSD? Dat is een goede vraag. We hebben dus, de leden komen uit een iets andere christelijke stroming, dat is sowieso een... verschil, iets behoudender, als ik het zo moet zeggen. En daarnaast zijn we ook iets meer gericht op wat wij noemen studiekarakter. En dat is dus meer lezingen en studiekringen. En dan nog VGSD. Hoe zijn jullie anders dan CSR? Ik denk dat wij zeker een stuk kleiner zijn inderdaad, zoals al gezegd was. Waardoor onze leden elkaar echt goed leren kennen. En we zijn als vereniging wel een stuk studentenkozer, denk ik. Dat uit zich ook bijvoorbeeld in dat wij een heel hecht landelijk verband hebben waar wij deel van zijn. En daar gaan we bijvoorbeeld ook op acties bij elkaar, dus leden ontvoeren. Een soort gelijke dingen. Dus dat. Top. Dankjewel. Dat is alweer het einde van deze ronde. Dus heel erg bedankt. En dan gaan we alweer door met de laatste ronde van vandaag. En dat is de ronde grote studentenverenigingen. En dan wil ik graag naar voren roepen DSC, Vergiel, DSB en SJB. De eerste vraag gaat over jaarclubs, maar misschien kunnen we meteen even horen van het Stuco Wobo wat een jaarclub eigenlijk is. Een jaarclub, eens even kijken. Je wordt lid in een bepaald jaar, bijvoorbeeld 2023. Dit jaar. Met verschillende mensen uit jouw jaar kun je een jaarclub vormen. Dat is een groep van ongeveer 10 tot 15 mensen met wie je veel activiteiten binnen jouw vereniging gaan doen. Top. En dan is meteen onze eerste stelling voor jullie vier. Is we hebben jaarclubs. Ik zie één kruisje bij DSB en verder vinkjes. Dan de tweede vraag en... Sorry DSB, maar we gaan nog steeds even over de jaarclubs. Jaarclubs zijn gescheiden in heren en dames. Jaarclubs. Dankjewel.
zien kruisje daar en verder vinkjes. De volgende vraag gaat over een verticale structuur of een dispuut. Gilde, college, misschien kunnen we daar ook al meteen even het stuk al wobo. Ik heb hem erbij. Wat is dit? Een verticale structuur. We hebben het net gehad over de jaarclubs. Dat zijn dus clubs die met allemaal mensen uit dezelfde jaarlaag zijn. Op het moment dat je een verticale structuur doet, omhoog en naar beneden, heb je een groep met mensen uit verschillende jaarlagen bij elkaar. Dus dan heb je één groepering met studenten eigenlijk uit allerlei verschillende jaren door elkaar heen gemixt. Zeker. En dan is meteen onze derde stelling daarover natuurlijk. En dat is, we hebben een verticale structuur, hoe we dit ook noemen. En ik zie een heleboel vinkjes. Wil je daar iets echt over vragen? Daar wil ik zeer zeker een hele goede vraag over stellen. DSB, jullie hebben geen jaarclubs, maar wel een verticale structuur. Hoe heeft dat invloed op de sfeer binnen jullie vereniging? Nou, wij hebben dus gelijkwaardigheid, staat bij ons hoog op vaandel. Wij hebben dus alleen verticales. Dat betekent dat als je lid wordt, je meteen in een verticale gaat. En dat zorgt er eigenlijk voor dat je meteen midden in de vereniging staat en je eigenlijk alles kan doen wat ook een oudere jaar zou kunnen doen. En dat zorgt voor een andere sfeer dan als je inderdaad ook met jaarclubs werkt. Top, dankjewel. Dan gaan we door. En dat is met stelling 4. En dat is, we hebben een eettafel. 4 vinkjes, top. Ik kan elke door de weekse dag langsgaan. Weer 4 vinkjes. Er is een verplichte introductietijd. Ook 4 vinkjes. Ah, daar ook nog even een vraagje over. DSC, hoe is jullie introductiekamp en hoe zorgen jullie ervoor dat het welzijn van iedereen die hierheen gaat gewaarborgd blijft? Het doel van ons kamp, of eigenlijk onze kennismakingstijd zoals we dat noemen, is echt het leren kennen van een vereniging. Dus we vertellen ze over onze geschiedenis, over onze normen en waarden, maar ook hoe je met elkaar omgaat en eigenlijk hoe je met de hele stad Delft omgaat. En dat is natuurlijk intens, want alles is nieuw. Je bent nieuw in de stad. Maar juist daarom hebben we ook eigenlijk heel veel aandacht voor het welzijn. Dus we hebben verschillende praatjes, verschillende workshops over van alles rondom mentale gezondheid, seksualiteit, sociale druk. Dus eigenlijk leer je echt de hele vereniging kennen op die manier. Top, dankjewel. Dus het klinkt misschien intens zo'n kamp, maar eigenlijk leer je elkaar gewoon heel goed kennen. En let iedereen ook juist heel goed op elkaar. Dat is fijn om te weten. Volgende stelling gaat over leeftijd en de vraag is, je moet minimaal 18 jaar zijn om lid te worden. Allemaal kruisjes, top. Er is een ledenstop. Allemaal vinkjes. We hebben onderverenigingen. Wat is een ondervereniging? Een ondervereniging? Dit mooie boek. Of weet je dat zelf al gewoon? Zegt, een ondervereniging is een deel van een vereniging met een bepaalde thema. Dus een ondervereniging kan gaan over bijvoorbeeld muziek of sport of andere thema's die je kan doen met een groepering binnen een vereniging. Maar laten we het vooral aan de verenigingen zelf vragen. Vergiel, wat is jullie grootste ondervereniging? Wat doen die? Onze grootste ondervereniging is Lancet. Dat is onze cultuurondervereniging. En onze grootste sportondervereniging is Dopi voor hockey. Dus we hebben er in totaal 7, waarvan 2 voor cultuur zijn en 5 voor sport. Top, dankjewel. De volgende vraag gaat over, is eenzelfde vraag die je misschien al een paar keer hebt gehoord, maar ook van jullie willen het graag weten. Minstens 10% van onze leden is internationaal. 4 kruisjes. De volgende gaat over jasje dasje. Wat is jasje dasje, Stuco Wobo? We pakken even weer het boek erbij. Het boek zegt. Heb je de voorkant van het boek? Jasje. Oh nee, sorry. Sorry, ja, ja. Het boek zegt. Jasje, dasje is borrelen in een netjes jasje en met een das om. En ik kijk even om me heen. Ik zie één prachtig voorbeeld van jasje, dasje. Sander, mooie das om met een jasje aan. Ja, dus dan ga je borrelen met deze outfit aan. En de vraag is dan: we borrelen jasje, dasje. En ik zie een twijfelgeval, maar verder vinkjes. SCB, hoe studentenkoos zijn jullie? Wat is de vibe met deze twijfelgeval? Ja, dat is een goede vraag inderdaad. Omdat wij dus zo'n hele diversi-
tijd hebben aan leden, ja, hebben we ook een heel erg anders, ja, andere manier van borrelen onder onze leden. Dus dit ene lid kleedt zich graag jasje dasje, terwijl de ander graag een comfy trui aantrekt. En ja, dus iedereen is eigenlijk zo studenticoos als dat hij zelf wil. Top, dank je. Vrijheid, blijheid. Exact, fijn. Volgende stelling is, we hebben een 0.0 tap. 0.0 als in geen alcohol, maar wel een biertap dus. Top, dankjewel. De volgende stelling is, feesten zijn open voor niet-leden. Daar zie ik heel veel twijfels. Dat zal waarschijnlijk liggen aan welk feest. Ja. Sommige feesten wel, sommige feesten niet. Alright. Duidelijk. En dan als laatste stelling voor jullie is, we hebben een eigen pand. Allemaal groen. Allemaal groen, net zoals in Lingo. dan om nog even iets meer informatie te krijgen van wat is nou precies het verschil. Willen jullie allemaal nog even een individuele vraag stellen? Wil jij die vraag stellen? Zal ik ze vertellen? Zal ik de eerste gewoon doen? Ga je dat gewoon eens lekker doen? We gaan een beetje hetzelfde rondje doen waarin we vragen wat het grootste onderscheid is tussen jullie en de andere verenigingen. De eerste vraag daarbij is voor DSC. Hoe zijn jullie anders dan Vergiel? Nou, ik denk dat dat een hele moeilijke vraag is eigenlijk, want ik denk dat we voor een heel deel overeenkomen. Zelfde grootte, we doen allebei dezelfde soort activiteiten. Wat ik heel leuk vond aan DSC is dat we echt ontzettend veel onderverenigingen hebben. We hebben er ondertussen 24, dus dat is wel iets wat ons misschien onderscheidt. Maar verder zou ik echt voornamelijk aanraden, ga lekker bij beide langs, ga lekker sfeer proeven en kijk waar jij je het best voelt. Sfeer proeven in de W, dat vind ik een mooie samenvatting. En dan voor Vergiel, hoe zijn jullie anders dan Sint-Jansbrug? Ik denk dat er een groot verschil is de gemengde jaarclubs en ongemengde jaarclubs. Dus kijk vooral wat daar bij jezelf past. Dat is wel een groot verschil. En verder het aantal leden, dus hoeveel mensen je echt heel goed kent uit je eigen jaar verschilt. Maar hetzelfde als wat Janneke net zei, ga vooral kijken bij alle verenigingen en kijk wat bij je past. Hetzelfde advies, ga vooral lekker kijken. SJB, hoe zijn jullie anders dan DSB? Ja, dat is ook een goede vraag. Wij zijn ook ongeveer even groot, dus daar zit het verschil niet echt in. Wat wel een verschil is, is dat wij dus jaarclubs hebben. Dus in je eerste jaar ga je eerst bij een jaarclub en in je tweede jaar kan je uiteindelijk bij een verticale. En bij, ja, zoals Sander al zei, kan je bij DSB direct bij een verticale. En ik denk dat dat het grootste verschil is, naast dat ja, de sfeer natuurlijk erg anders is. Ook weer sfeerproeven. Zeker. Ja, sommige dingen moet je toch echt live meemaken. Precies. Gelukkig gaan jullie allemaal OW doen, dus dat komt helemaal goed. Nou, maar om nog heel even af te sluiten, om het rondje vol te maken. DSB, hoe zijn jullie anders dan DSC? Mooi vierkant gecreëerd. Ja, ik denk dat het belangrijkste verschil is eigenlijk dat wij inderdaad dus niet werken met jaarclubs, maar met alleen verticale. Daardoor kom je meteen binnen de vereniging en zorgt dat voor een andere sfeer. En verder zijn we dus ook wat kleiner en hebben we meer een ons kent ons cultuur, omdat we toch wat minder leden hebben. Top, dankjewel. Dat was alweer het einde van deze ronde en daarmee... Dat was een hele mooie afsluiter en de maat... Is vol. Is vol. Ja, we hebben de tijd niet meer. We gaan hierbij afsluiten. Dank jullie wel allemaal voor deze toevoegingen. Dus bedankt voor alle verenigingen die hier zijn gekomen. Bedankt voor de techniek die dit allemaal helemaal mooi aan het opnemen is. En bedankt ook jullie vooral die hier aan het kijken zijn. En misschien het nog helemaal tot hier hebben volgehouden. Dat zouden wij heel leuk vinden. Misschien heb je hopelijk veel geleerd. Ga zeker bij verenigingen kijken in de OW. En vooral heel veel plezier. Misschien zie je ons of de mensen hierachter wel rondlopen. Spreek ons vooral even aan als je meer wil weten. Het wordt een hartstikke gezellige boel. Ja. Dat was hem. Precies, heel veel plezier. En wat zeggen we dan? Joejoe! Hopelijk hebben jullie genoten van de digitale dag. En heeft het een nieuw inzicht gegeven in wat Delft te bieden heeft. Of je nu op zoek bent naar nieuwe vriendschappen, persoonlijke groei, culturele avonturen of sportieve uitdagingen? Delft staat klaar om jou een gouden tijd te bezorgen. Ja, we hebben hier vooral heel veel zin in. We hopen jullie ook. Dus we zien jullie zondag. Doei! Doei.